Ken je geen verkeer? Goedemorgen. Morgen. Kent een hond geen verkeer? Nee, ik hoop dus niet in de gaten dat het door een dekkant op ging. Maar is dat ook getraind om met de scheurbunt te gaan? Dat net oefenen, ja. Echt hoor. Ja, ja. Ik dacht dat Dan dat moet altijd ik van de die... dekkant lopen, maar dan hou ik natuurlijk zijn stappen. Moet dat niet per se van die bordercollies zien? Die... Nee, dat kind dat ook. Maar ja, hij is klein, hè. Wie oud is er dan? Ja, qua heeft hij dus we nu 4 jaar. Maar dat is een Jack Russell, hè, dat is dat. Maar ik vind het leuk om mee te doen, hè. En ik doe een zoekje, die komen vanzelf. Ik heb niet zo'n hond nu erg. Geweldig. En die zien allemaal vanochtend die scheur? Ja, ja, ja. Ik ben die nu in het verplaatsje. Die hebben hier nog gegraasd voor Staatsbosbeheer. En dan gaat die naar Schinveld, voor het waterschap. Voeren over Maas. En hoeveel schurp heb je? Ik zou het er hier en 250. Ja, ze gaat. En die stonden nou allemaal heen? Nee, nee, nee. Ik heb er hier staan en ik heb er op verschillende plaatsen, zeg maar, uitgeleend. Voor te begrazen. 250 schurp, dus dat is, je ziet fulltime schaapsherder. Ja, nee, ik begin een herder, ik ben schapenboer, schapenhouder zullen we het maar noemen. Ik wil niet als herder betiteld worden. Waarom niet? Ja, dat is toch een apart vak, herder. Dan Dan moest je daarbij staan en dan moest je met zo'n hond werken. En ik doe dit eigenlijk, ja, dat is eigenlijk een beetje een uit de hand gelopen hobby. Hoe lang geleden is dat begonnen dan met de schurp? Ja, ik was 9 jaar ook in die shop, hè. En ik ben nu 49, dus dat is al heel wat jaren geleden. Ja. Maar dat eerste schoop, Ja. toen word je 9. Had je toen zo'n boerderij of wat? Ja, mijn pap en mam die houden varkens en akkerbouw. En mijn buurvrouw die houden een paar schuip. En dan heb ik een shop met 2 lempjes gekocht toen. En zo is dat begonnen, hè. Is dat gewoon groeien. En dat is mijn hobby geweest. Dus Wat is er zo leuk aan schurp? wat is er zo leuk aan schuip? Ja, dat is juist het, hè. Toen komen ze aan en ze komen naar je toe. Ja, dus ik vind het gewoon leuk om daarvoor te zorgen. Dat is toch wel wat apart, ja. Dus net wie een hond, hè. Dan geven ze me deer of... En dan vind ik paard leuk, de andere vind ik schuip leuk, die vind ik varken leuk. Ik heb varken en schuip heb ik wel van heimoed metgekregen, ja. Maar varkens doet je nou niks meer mee? Nee. Nee, dat was dat is al 20 jaar geleden. We moesten moderniseren. Dit is wel een apart ras of zo, Ja, vanwege de kleur. Dit is het Nederlands bonte schaap. Ik kom uit de buurt van Noord-Holland. Komen die. En daar heb ik er in zijn koppeltje gehaald. En daar zitten dus wie de ganse witte, dat is ook eigenlijk een zuiver ras. Maar dat is toch genetisch geschat waardoor dat wit. Staat hier? Ja, ik wil net de stroom er vanaf gaan zetten. Oh, dus dan moet ik nou niet overheren. Ja, je kunt ze wel weer instappen. Ja? Hè? Ja. Nee, niet dat mij dadelijk de kroonjuwelen onder stroom stonden. Ja, maar als ze gewoon in één stap, dan ga je dat. Ja. Veel reuze mee. Ja, dat valt net. Dus dit is voor Staatsbosbeheer? Dit is van Staatsbosbeheer en dat. En dat is een wandelpad, zeg maar. Ja, het gaat goed, zeg ik. Ja. En dat loopt helemaal door tot daarachter. En zo heb ik nog meerdere percelen wat voor Staatsbosbeheer begraasd werden. Dus in feite kan het zo zien dat hij die schurp vanochtend in het grazen zien hier rondlopen en dan de wandelaars er gewoon tussendoor. Ja, normaal zou dat kennen. Want nu heb ik dus boete langs gezet. Heb ik dat boete langs gemaaid dat de wandelaars er langs lopen. En de meeste die hebben wel een hond bij zich. Maar als het gewoon afgerasterd is, met gewone draad, dan kunnen ze gewoon er tussendoor lopen. Dat is geen probleem. Maar dat geeft nooit problemen tussen schurp en hund en wat dan ook? Als ze maar de lijnauto neemt, hè. Die schuip zijn wel get gewend. Het is juist er goed gevangen. Ja? Ja. Er zijn er van die bijen, die lopen die overal nou. Hè. Kent je ze allemaal, stuk voor stuk? Nee. Er zijn een paar bijzondere bijen. En, en als ze dan nog tussendoor aan het lopen zijn, komen die bijen staan. Dat hebben ze ook binnen in de stal natuurlijk, hè. Die komen dan ook bijen. Maar dat is natuurlijk niet allemaal, je kunt ze wel een beetje heen brengen. Wij hebben weerhuurd, maar het wordt toch allemaal geregistreerd. Maar dat was een aparte die bij Rudy stond? Ja, dat is een dat komt toch overal naar. Hè. Dat is een hule aan de hanken lekker? Ja. Wie had kennen die weer trouwens, een schurp?
Nou, ik heb er nog een paar van een stuk of 4 heb ik er van 12 jaar, 11, 12 jaar. Er zijn er ook bieren die holen maar 2 jaar. Als ze dan gaan een uier krijgen of zo, dan is het afgelopen. Want ze moeten toch wel ook het lammetjes produceren, hè? Wil ze een beetje aan de kosten uitkomen. En wat gebeurt er met die lammetjes dan? De ooilammeren die houden die aan, hè? Dus daar fok ik met wier en die verkoop ik ook aan mensen die wat zeggen van nou ja, ik vind dit een leuk ras. En die rammen die gewoon meestal naar de polder in en dan werden die afgemest. Wat betekent dat, afmesten? Ja, klaargemaakt voor de slag. En over 4 oktober is het offerfeest van de Marokkanen en ja, de mensen. Dus De moslims? De moslims, ja. Die hebben dus het offerfeest en er wordt een ram geofferd. En dan zijn ze op dat moment geliefd natuurlijk te rammen. Je weet wie dat geit, hè? Nou, ik hoef het niet te weten eigenlijk. Ja, betekent dat dat je het ook niet weet of dat je Nee. het liever niet wilt weten? Ik weet het niet, ik heb me er nooit in verdiept. En ik wil het ook niet weten. Oh, dus ik hoef het ook niet te zeggen. Hoor. Ja, ik mag het rustig vertellen, maar dus, ja, op zich, ik moet zeggen, in Slaghoes en... Die sneeuw de keel door, hè? Ja, Levend. ja, maar ja goed. Dat is ook met mensen die deze... Zieke, Goeiedag. wie schoon als Limburg is. Ja, mooi hè? Ja, die schuipjes ook, hè. Hebben we ook nog een echte schopenboer gevonden. Ja, Ja, ja. zo. In de schopen. Zijn die van de schaapskooien? Nee, dit is de schaapschuur van Ransdal. Ja, schaapschuur. ja. Feestjes. Zieke, Je ziet ook onderweg. ja. Iedere dag, hè. Elke Iedere dag, hè. Waar naartoe? We gaan nu naar Valju. Of valt je? Ja, Wat gaat je door? Door biertje drinken, kaasje eten? ja, in Bruin. Hey, amuseer ook. Ja, Dank dank je. je. Geniet maar van de dag. Jo, Bedankt. zie je. Levensgenieters. Ja, wat je. Nee, maar is dit hè, want als ik ook spreek, dan denk ik bij mezelf, dit is een man met passie. Passie ook voor zijn dieren. Ja, En zo, zeker, en dan, ja. maar dan met die rammetjes en zo, die... Daar Hè? heb ik geen moeite met, ja. Ja. Nee, maar ja goed, het hoort erbij, hè. Het hoort erbij en ze werden dan naar Schinnen gebracht. Of ja, dat is nu in Hoensbroek zit, het slaghoes. En ik moet zeggen, het gaat allemaal super netjes en super goed. Oké. Maar ik hoef het niet, dus ik heb het er nog nooit gezien. Want je zou toch kunnen zeggen van, nou, als die biertjes zo aan het eind moeten komen, dan geef ik ze ook niet af. Ja, nee, maar dat, ja, goed, op een gegeven moment hebben ze een hele groep rammen. Want het is de helft ooitjes en de helft rammen wat geboren werden. Ja, en dat ga je ook vechten en doen en ja, dat functioneert niet Oké. samen. Nee, kijk, en we willen er toch ook nog een beetje aan overhouden. Hè, dus de onkosten betaald krijgen. Daarvoor zorgen we zo nog ook een stukje lamsvlees kunnen eten. Want die eet het wel. Hè. Ja? Ik vind het wel lekker, ja. Ja, want ik heb dus ook van die schuip die lopen tussen de dennenbomen. Dat is het nu iets zien, maar het is jammer dat we dat hier nu niet in de buurt hebben. Die heb ik tussen de dennenbomen lopen, dat is een apart ras. Dat zijn dus andere als wie deze. Ja. Die lijken een beetje op wie daar liggen die 2 wit en daar ligt de ene met de zwarte kop tussen. Ja. Ja. Dat is dus een ras die lopen tussen de dennenbomen, die vreten dus niet aan de struik. Ja. En dan ben ik nu ook met het wijnboeren bezig aan het experimenteren om onder de wijngaarden het gras op te eten. Maar dat ze wel van de droeven en zo afblieben. Liever van de droeven en de struik af. En zodoende krijg je dan een natuurlijke Grasmaaier. een grasmaaier. En in de dennenbuim ben ik in Ransdal, van het oude Sjoesteman, het heel veel dennen. Zo geleden. En daar heb ik een proef met gedaan, met 12 schuipjes. Voor die tussen die dennen te zetten en dan blijven die fijn van die buimen af. En dan hoef je niet te spuiten en te maaien. Hè. Want ze zijn ook tegenwoordig aan het ropen, die dennen die zijn vergiftigd door het onkruidbestrijding. En hij deed het dus nu op een natuurlijke manier. En ik moet zeggen, het werkt perfect. Hey, ziet geen eenmansbedrijf? Ja. Ja. Dus je zit eigenlijk altijd alleen onderweg ook. Ja, is toch heerlijk? Ja, is dat lekker? Ja. Ja? Ja, heerlijk. Ik heb mezelf en toe met jongens van vakantiehulpjes die wat me helpen. Want dat telefoon, dat ga je nog regelmatig. Ja, daar wist je dus ook een beetje nerveus van. Hè. Hou nog even en dan zien we kloor. Ja, nee, maar maar gewoon dat- dat die- ding gaat. het is Normaal nooit- had je in mijn auto liggen. Maar het is nooit zo dat je zoiets hebt van, poeh, het is weer de ganse dagen alleen geweest. Nee. Is er wel toe eens de... Ja, ik Ja? heb een vrouw en die had een bed and breakfast en dus daar zit ook helemaal lucht. Dus we zijn allebei ondernemend. We wonen in IJs.
Dus bij de bed and breakfast, daar kun je ook een stukje lamsvlees krijgen als ze dat zo Nee, zeggen. dit is alleen bed and breakfast. Hè. Dus dit is alleen ontbijt. En bij Oké. ontbijt lamsvlees, ik denk niet dat de lui dat zo lekker Nee, vinden. nee. Want er besteedt niks zoals lamsham voor op de boterham of zo. Jawel, herdersham. Herdersham. De kennis van me, die produceert die zit in Eg, die maakt die herdersham. En dat is best wel een lekker stukje vlees, maar om dat 's morgens te eten, ik denk Oké. niet dat zo lekker is. Hey, en als ze nou de ganse dagen alleen onderweg is, Ja. zoals wij met z'n drieën, waar denkt ze dan aan? Ja, wat gewoon echt dadelijk doen, hè? Wie krijgt die schuip nu bij elkaar? Hè? Gaat dat allemaal lukken? Gaat dat niet fout? Lopen hem geen weg op? Maar denk ze ook wel eens nou over het leven zelf? Zo, van, Ja, dat heb ik net nog gedaan. Wie onderweg denk, ja, ik heb toch niks te klagen eigenlijk. Hè? Ik heb het gewoon, ik doe de hele dag hoe zin in heb. Maar natuurlijk een beetje, ja, de zorgen dat die schuip goed verzorgd werden. Maar voor de rest, ik hoef aan geen verantwoording af te leggen. Hè? Heb je dat altijd gehad, dat je eigen baas ziet? Ja, ik ben altijd zelfstandig geweest. Voor 18 jaar ben ik begonnen met erpelventen. Langs de deuren. En want mijn pap had een loods vol erpel zitten. Ja, wat ga je ze doen is de school. Ik heb de middelbare school afgedaan op mijn gemak. Wat ga je ze doen? Ja, je ligt een schuur vol erpel. Die worden toen niks waard, net wie dit jaar. Ja. Dat is ook weer heel goedkoop. ja, dat is heel slecht, ja. En toen ben ik daar met begonnen. In wielrennen omstreken. En ja, dat liep goed. En dan ben ik daar maar weer met gegaan. En op een gegeven moment ben ik erpel schillen. Gewoon aardappels schillen voor frituren. En in 1999 sloeg eigenlijk bij het noodlot kreeg ik een zetmeelallergie. Oh. Dus ja, toen ben ik moeten stoppen. En toen denk ik, ja goed, weet je jong, ga ik door met die hobby, hè. Maak van die hobby die werk. Dan hebben ze een advertentie gezet voor het shirt te sharen en ja, dat liep op een moment ook storm. En volgens mij is dat heel goed gelukt van de hobby eigenlijk gemaakt. Ja, dus